een en ander uit te vogelen. Ik werd net vergesteld door een merel. Ja. Oh, kijk, nou gaan we. Nou gaan we. En ik dacht, ik ga even kijken wat de merel mij te vertellen heeft. Dat vond ik wel heel bijzonder. Oh, oké. De merel was er. Dus merel tarotkaart. In het tarotboek. Wat betekent de merel? Laat de grenzen die voor jou goed zijn niet overschrijden door rovers. Die merel is gewoon een kokblokker. Dit is een merel kokblokker. Hoe vaak zie je dat nou? Jeetje. Kutvogel.